Boa noite, tu presente, especialmente bom menina Dennis Henriquez e sua senhora Gerlain. Bom menina, outra noite especial de nossa Dini Arubiana Caribiana de Bibliotheca Nacional. Ik ga over het Nederlands, taal van het nieuwste boek van de auteur Dennis Henriquez, Het sterven van Rebecca Lopez Icario. Sinds de publicatie van het boek door de uitgeverij Marmer in juni vorig jaar hebben we met Dennis afgesproken dat we het boek op Aruba willen presenteren zodra hij hier is. En nu is hij hier en voor ons is het een eer. De sectie Arubiana Caribiana van Bibliotheca Nacional verzamelt, bewaart, beheert en ontsluit het documentair cultureel erfgoed van Aruba. We kijken ook altijd met veel genoegen uit naar nieuwe publicaties van landskinderen, waar ze ook wonen of in welke taal ze ook schrijven. Wij zijn blij. Onze nationale collectie bestaat uit verschillende speciale collecties, boeken, tijdschriften, kranten, documenten, audiovisueel materiaal zoals foto's, dia's, films en geluidsbanden. Ook privécollecties horen hierbij. Het is een zeer waardevolle collectie die we moeten behouden en koesteren. Dank aan alle auteurs die hun publicatie bij ons inleveren en allen die hun waardevolle collecties aan Arubiana Caribiana willen overdragen. Maar vanavond gaat het om Dennis. Wie beter om een inleiding op zijn persoon en werk, om zijn persoon en werk in te leiden dan Dr. Wim Rutgers, grote vriend van Bibliotheca Nacional. Dr. Wim Rutgers woont sinds 1975 op Aruba en heeft gedurende al die jaren talrijke artikelen geschreven en verschillende werken gepubliceerd op het gebied van de literatuur op vooral de eilanden Aruba en Curaçao en op Suriname. Ondertussen is hij gepromoveerd in 1994 met zijn proefschrift Schrijven is zilveren, spreken is goud. Oratuur, auratuur en literatuur van de Nederlandse Antillen en Aruba. In 1996 verscheen van deze literatuurgeschiedenis een handelseditie onder de titel Beneden en boven de wind. Dr. Rutgers werd op Koningsdag 2014 benoemd tot officier in de orde van Oranje-Nassau. In december van 2015 heeft Wim aan een aantal vrienden een archief gestuurd van zijn artikelen over literatuur van Aruba. Hij noemde het Balans. En dat resulteerde in dit boek, die we waarschijnlijk in maart gaan presenteren hier ook. Het gaat ook via de boekhandels verkopen. Het is nog niet in boekhandels, maar het komt nog. Het is Balans, Arubaans letterkundig leven, de periode van autonomie en staatsaparte 1954 tot 2015. Dit is het exemplaar van Luc. Het waren Luc, Charuba Alice en ik en Joost Horvath. En met een mooie cover van Belinda de Veer hebben we het Wim cadeau gegeven op zijn 75ste verjaardag. Maar we zullen het bij tijd informeren op welke dag. Waarschijnlijk wordt het midden na, in ieder geval na Hymne Bandera, gaan we het presenteren hier in de tuin van de Arubiana. Ik wil het woord overgeven aan Wim en die gaat het die avond verder leiden. Nogmaals bedankt voor jullie aanwezigheid hier en een hele fijne avond toegewenst. Er is een kalenderleeftijd en er is een ander soort leeftijd, denk ik. Er stond misschien in de krant dat ik een inleiding zou geven, maar dat is alleen maar een korte introductie
over Dennis, want de avond is voor Dennis en we zullen Dennis aan het woord laten tot hij geen adem meer heeft, denk ik. Hè? Want hij zal praten over zijn boeken. Maar ik geef een klein overzicht van zijn leven, niet zoveel, en een beetje van zijn werken, die misschien wat minder bekend zijn. Als het werkt, ja, daarom heb ik het genoemd, de bekende, onbekende Dennis Henricus, of Dennis Henricus de bekende, onbekende. Want misschien komen we toch nog een aantal dingen tegen die we tot nu toe nog eigenlijk nog niet wisten. Ik ben begonnen met wat iedereen doet tegenwoordig, googlen. En ik denk eens even kijken wat Wikipedia zegt over Dennis Henricus. Oranjestad, 10 oktober 1945. Proza-schrijver, dichter, toneelschrijver. Ik citeer letterlijk het Wikipedia-stukje. Dennis Henricus gaat naar het Dominicus College, eerste lagere school en vanaf 1958 naar de HBS-afdeling. Maar hij stapt in 1959 over naar het Collegio Urbano. Hij behaalt in 1963 zijn diploma HBSB en gaat naar Nederland om in Delft natuurkunde te studeren. Degenen die zijn romans hebben gelezen, die hebben dat wel in de gaten hoe dat gegaan is daar. Hij was leraar op het Collegio Urbano tot, ik denk, 1977. Werd nadien docent op het Erasmiaans Gymnasium te staan in Rotterdam. Gymnasium Erasmianum in Rotterdam. En dat heeft hij gedaan tot aan zijn pensionering. Zijn werken, die eigenlijk nogal bekend zijn, dat is vanaf 1981 noem ik wat gepubliceerd is, Sonio di Alicia, gebaseerd op Alice in Wonderland van Lewis Carroll, Caspar Bauw, een poëziebundel, en dan de romans Zuidstraat, Delft Blues en De Zomer van Alejandro Boulos. En dan lijkt het of er na die tijd een hele ruimte is dat hij niet gepubliceerd heeft. Dat klopt ook wel, van 1999 tot 2014. Dat lijkt een hele tijd. Maar het is natuurlijk niet altijd zo dat iemand die schrijft, een schrijver, ook tegelijkertijd meteen publiceert. Dat wil niet zeggen dat hij niet actief geweest is, maar er is niets bij de uitgever van terecht gekomen. Tot vorig jaar, 2014 eigenlijk, Lenga di mi Mama en Ruben Landscapes, 2 uitgaven. Want hij zei, een tijd geleden zei Dennis tegen mij van ja, ik schrijf eigenlijk niet meer. Ik ben nu weer helemaal teruggestapt op mijn eigen vak. En dat is de theoretische natuurkunde. En daar ben ik heel erg mee bezig de laatste tijd. En daar ga ik me helemaal weer in verdiepen. Maar het bloed kruipt waar het niet gaan kan, dat merk je. Dus want hij is toch weer begonnen en heeft toch weer geschreven. En ik zal het even... Dus een beetje... Dit boekje, dat is Lenga di mi Mama. Dat is deze avond ook te koop van Dennis. Het is door Unoca uitgegeven. En het is straks te koop voor 15 florien. En het andere met foto's en illustraties, Ruben Landscapes, maar dat is er vanavond geloof ik niet bij. Ook, dit is er ook wel, oké. Hoe meer te verkopen valt, hoe beter het is. En dan nu aan het eind, dus dat is eigenlijk het gedeelte wat nogal bekend is. Het sterven van Rebecca Lopez Icario, het is een nieuwe, forse roman. Maar ik hoorde net nog van iemand zeggen, ik heb het alleen maar gelezen, ik heb het zelfs in 2 dagen uitgelezen. Want een boek dat dik is wil nog niet zeggen dat je er lang over doet, want als het spannend is, dan lees je door en dan lees je door. En dan tot die laatste bladzijde omgeslagen is. Oh, dan ga ik te ver. Van Dennis hebben we ook, en dat is misschien minder bekend, de vroege werken. Ik heb vroeger tussen aanhalingstekens gezet, omdat het laatste toch alweer wat later is. Cabaretteksten, Bonanza, Aruba. Toneelteksten, Manjang, Dalia, Lotamidalia. Fetentje, Agana, Premio Mayo. Poëzie, Caspar Bauw. En een filmscript, Diragai. In de kerstkrant van de Amigo van 22 december 92 heeft Dennis een interview gegeven. Hoewel ik tijdens mijn middelbare schooltijd wel een poos redactielid van de schoolkrant ben geweest, kan ik me niet herinneren dat ik daarin ook publiceerde. Ik was meer op de tennisbaan. Ik hield me liever bezig met sport en meisjes dan met schrijven en redactievergaderingen. Ik schreef wel veel dagboeken,
Maar dat soort zaken was natuurlijk niet publicabel. Het bewijst wel dat Dennis toch op jonge leeftijd is beginnen te schrijven. Zoals heel veel schrijvers zeggen, weet je wel, dat ze op 6-jarige leeftijd al hun eerste verhaaltje hebben geschreven. Enzovoort. Maar Dennis heeft dus inderdaad wel geschreven, maar niet gepubliceerd. Maar dan komt hij wel, en dat zijn dan die cabaretteksten. Rubainitas, of dat is denk ik Algun Recuerdo di Vla Vla Vla. En misschien kent u Vla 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 niet meer, maar dat is de voorloper van de Simar. Na die tijd is de naam veranderd. En in de jaren 70, begin jaren 70 was het de gewoonte, er waren nogal, laten we zeggen, ironisch, satirische cabaretgroepen die politiek ook bezig waren. En daar schreef Dennis voor. In december 75, un grupo di membri di lo tempo Tabata Fla organizzava un bon anno cabaret, maniera un soort di dande satirico, per celebrare il cambiamento di anno. En dan in het jaar erop, in juli, il gruppo con di entusiasmo a presentare su di dos cabaret e viaggi dedicati a Aruba, maniera cantica na fin di presentazione. En dat is een klein citaatje dan. Nos Aruba, ta un perla na canti la man, del murmullo di olo et a sosegag. Per tambe maniera un openingslied. Aruba, waarin de ambtelijke loopbaan politieke vriendjes voorgaan. Uit deze korte citaten begrijp je wel dat het een cabaret was met een zekere satire en de ironie erin. Entre romance e critica, cui facetten di nos duci Aruba, a queda illumina teksten, kantieken, i tableau vivant. Dat was cabaret in het begin, eigenlijk in zo het midden van de jaren 70. Waar we met enige weemoed misschien aan terugdenken. Want dat element hebben we de laatste tijd toch weer heel weinig gehad. Dan begint Dennis met een publicatie, de Sonho di Alicia, waar ik net al noemde. De illustratie hier is van Giulina Henriques. Uit die Sonho di Alicia, un fantasia basata riba Alice in Wonderland, editoriaal Cheruba 1981, heb ik eventjes het kleine beginnetje genomen om een idee te geven wat hij met dat Alice in Wonderland gedaan heeft in dat verhaal. De eerste acte, de eerste scène. Een zondagmiddag in de knoek. In de knoek van de ouders van Alicia. Een troep jaal, cabrito, carné, geiten, schapen. Je ziet dus dat hij dat werk van Lewis Carroll helemaal, laten we zeggen, gelokaliseerd heeft, gebracht heeft naar de Arubaanse omgeving. Dan treedt er meteen een figuur op Fantasia. Ik geef het alleen maar even een heel klein ideetje, om een ideetje te geven van hoe het verhaal begint en het karakter ervan. Die in de vorm van een vlindertje, een geel vlindertje, en die komt en dan krijg je een klein Fantasia bailando. Bienta di metero in solo tropical, riva e tranquera, tacanta un tropial. Die een hierba verde, un lagadisci, bonscandi, taparse quel perde, ancia, sunsinti, leo de ligania, carnena, i cabrito, taquibra e media, con un secreto grito. En is het helemaal verarubaanst, zou je kunnen zeggen ook. Dan die bundeltje Caspar Bouw, waarin een gedichtenbundel is. Want ik denk dat we Dennis vooral kennen als proza-schrijver nu. Maar hij is dus begonnen ook met poëzie. Caspar Bouw en andere Tristeza, Poesia di Invierno. En dan zie je dus wel, dat waren gedichten die geschreven zijn denkend aan het land, daar eigenlijk het huis daar beneden is. Een beetje heimwee-achtig, een beetje nostalgie van de student in Nederland die terugverlangt naar zijn geboorte-eiland. Hieruit even een heel klein stukje. Caspar Bouw. In de neblina di tempo mi t'ascuccia e ciucciubi di Nepalo di druif, vapor, tapita, tempo passa. Die Caspar Bouw, svelo sua resta. Je ziet dat de spelling van Dennis wel enige verandering heeft ondergaan in de tussentijd. Dan is dat die laatste bundel die ik net al noemde, Lenga di mi mama, die bestaat ook uit 4 delen. En dan zie je dat Caspar Bouw weer terugkomt. Maar ook existentiaal, Paisage in Aruba.
En dan merk je dat daarin toch een terugkerend thema is, en dat is toch ook wel heel interessant in die Lenga di mi mama, dat hij zich rekenschap geeft van het dichten zelf. En daarom heb ik even naast elkaar gezet een begin van Caspar Bouw, van dus 1988, en Lenga di mi mama van veel later. En dan staat er in Caspar Bouw in het begin, en dat vind ik toch eigenlijk wel grappig, e dico e te gusta poesia, di un cielo jeng di strea. Cabeça na l'aira, supplanti pia tamatica un Magdalena. En dat geeft toch een houding aan ten opzichte van het dichten. Hè? Van, je loopt met je hoofd in de wolken en intussen zie je niet dat je eigenlijk de bloemen van je eiland vertrapt. E palabra non por baila, hacienda hari of jena alma, con sentimento eleva, sin cunanta poesia. Poesia nanta bira, sin na dunabo, wo, babuwak, ogen om te zien. Dat geeft de poëzie. En zo zijn er meer gedichten in deze bundel die weergeven hoe Dennis met poëzie omgaat als een zeer serieus vak. Dan de andere kant van de titels die ik net noemde. In Mayang Dalia Lota Midalia, het toneelstuk, het bekende toneelstuk, dat is heruitgegeven, of voor de eerste keer uitgegeven, in de bundel Applauso, met de voorpagina, of het voorblad, met Bernie Every erop. Maar daarin staat de complete tekst van Mayang Dalia Lota Midalia. Dat werd opgevoerd met de première in 1978 door Bernie Every en Maureen Berkel samen. En er was een reprise daarvan van Joan Denise en Lutie Martinez onder regie van Yvonne Spelle in 2011. Zeer de moeite waard om te lezen. Geen gemakkelijke taal, geen gemakkelijk stuk, maar zeer interessant. En dat boek is ook nog steeds te krijgen. Hier zien we een fotootje waar Maureen en Bernie samen zitten. Het is een van de illustraties. Eb Boerstra, die in die tijd voor de Amigo recensies schreef, ik neem een heel kort stukje eruit, een ijzersterke tekst, een schitterende regie, indrukwekkend toneelspel en dat alles van eigen Arubaanse bodem. Het was eind jaren 70. Moet ik even kijken. Ja. Nou doet hij het niet meer. Ja. Dat tweede stuk, Vencia Gana Premio Mayo, was een samenwerking van Gruppo Teatrale Urbano, Banari en Teatro Experimentale Urbano. Nog een keer een stukje van Dennis zelf. Vencia is een klucht met een dubbele bodem. Het gaat over een dag roddelen. Wat er gebeurd is, verandert in de mond van iedere volgende persoon. Op die manier verwerkte ik kritiek op het sociale leven, op de politiek en op de dubbele moraal in de man-vrouw verhouding. Het was een veel luchtiger stuk dan Dalia, maar toch wel met de nodige thematiek, denk ik, als ik dat zo lees. Dan krijgen we Deragai, 1991, co-productie van Tele Aruba met de Nederlandse NOS, de film, de eerste Arubaanse productie in die zin dat zowel de auteur, de regisseur Bernie Every als alle spelers Arubaans waren en alle opnamen op het eiland zelf tot stand kwamen. Het verhaal kwam als hoofdstuk in Zuidstraat terug en geeft met zijn aanklacht tegen machismo een schril beeld van een ander dan het toeristische Aruba. Dennis Henriques nog een keertje. Op het feest van San Juan wordt volgens de volkstraditie de kop van een haan afgeslagen, maar ik geef zo'n oud gebruik een nieuwe betekenis in die zin dat Lionel als hanige machista gedood wordt en verliest. Ik maak van het oude Deragai een nieuwe metafoor. Dus je neemt een oude verhaal, de traditie, maar je gaat er iets heel nieuws mee doen. Ik kom langzamerhand wat bij de eigen tijd ook. De bekende, onbekende, ik sluit af. Schrijven en publiceren. Als we het rijtje nagaan, dan merken we dus dat Dennis in vorm heeft geschreven, wat later Scuola Comunidad werd. In de Amigo heeft hij verschillende stukken geschreven. Editorial Charuba heeft dingen uitgegeven en werken van hem uitgegeven. De romans zijn bij De Bezige Bij verschenen. Unoka heeft die laatste 2 bundeltjes uitgegeven. En nou de dood van Rebecca is uitgegeven bij een Nederlandse uitgeverij, Marmer. En dan is er nog heel wat ongepubliceerd werk van Dennis Henriques. Maar wat niet gepubliceerd is, dat bestaat niet. Alleen maar voor de schrijver in feite, hè, maar niet voor de lezer. Dat zien we nog niet. Ik sluit af.
de schrijver, de tekst en de lezer. Zodra een tekst gepubliceerd wordt, is die niet meer van de schrijver zelf, maar is die in feite van de lezer. De schrijver levert zijn tekst over aan de lezer. En die lezer die eigent zich die tekst toe. Het wordt de tekst van de lezer met elke persoonlijke interpretatie en waardering. Je bent hem kwijt. Maar nou is het aardige vanavond dus dat we zeggen, we zijn lezers en wij bekijken die tekst vanuit die lezerskant en we hebben onze eigen interpretatie en we hebben onze eigen mening daarover. Maar dat het nu ook mogelijk is vanavond om de auteur zelf te horen over zijn eigen teksten en wat hij gedacht heeft met die tekst en hoe hij die tekst interpreteert en hoe hij die tekst leest en hoe hij dat heeft opgebouwd. En daarvoor geef ik zo meteen graag het woord aan Dennis Henriques. Hier nog afsluitend een foto van Nicholas Porter. Dennis is een beetje somber, maar zo is hij niet. Ik geef graag het woord aan Dennis. Die zal een inleiding houden op de 4 romans die hij geschreven en gepubliceerd heeft. En daarna is de mogelijkheid om vragen te stellen, informatieve vragen en ook een discussie te beginnen. En dan zullen we zien hoe het verder. En nu hebben we dit gedaan in het Nederlands en Dennis zal het ook in het Nederlands doen, begrijp ik. Maar na die tijd met de discussie, dan is iedereen vrij om de taal te gebruiken die hij het liefst bezigt. Ik geef graag het woord aan Dennis. Bonotti. De bedoeling is dat ik dus die 4 boeken die een 4-luik vormen, gewoon in verband breng met elkaar, ieder boek. 3 jaar voordat hij over zijn toekomst begon na te denken, was Bientje getuige van een merkwaardig voorval. Zijn vader kwam thuis met een boek. Hij keek naar een aflevering van Popeye de Sailorman toen Jacinto die zaterdagmiddag in de voordeur verscheen met iets in zijn hand dat op een agenda leek, maar bij nader inzien een boek bleek. Een redelijk dikke pil met een grijze kaft en gouden letters op het omslag. Verbaasd keek Bientje op, want zijn vader wist hij was een verwoed krantenlezer, maar hij had hem nog nooit 1 letter uit een boek zien lezen. Wat is dat voor boek, vader? Vroeg hij nieuwsgierig terwijl hij opsprong en hem achterna liep. Jacinto zei niets. Hij legde het boek op tafel en verdween naar de slaapkamer. Even later kwam hij terug in een wit t-shirt en een oude broek en schoof aan tafel. Enriqueta kwam al aangesloft met een bord boterhammen en een kop koffie. Bientje ging naast hem zitten. Wat is dat voor boek, vader? Vroeg hij nog een keer. Zijn vader wees naar de kleine letters en zei: Einstein. Albert Einstein. Deze man, mijn zoon, beweert dat de wereld krom is. Voor meer informatie had hij geen tijd, want hij moest weg. Snel werkte hij de boterhammen naar binnen, slurpte zijn hete koffie van het schoteltje en was binnen een paar tellen opnieuw verdwenen. Gewapend met zijn hengel en zijn houten kist met visgerei verliet Jacinto het huis. Het boek liet hij op tafel liggen. Het boek verhuisde van de tafel naar het dressoir en van op het dressoir naar in het dressoir, waar het bleef liggen totdat Bientje het leven van Einstein uit de kaken van een stel kakkerlakken redde die zich in de la hadden gesetteld. Na enige schermutselingen met de eerste pagina's borg hij het boek op in zijn boekenkast tussen zijn kuifjes en de avonturen van Arendsoog en Witte Veder. Jacinto zelf heeft nooit meer naar het boek gevraagd. Een paar jaar later, toen de tijd aanbrak dat ze plannen maakte voor de toekomst, leende Bientje het boek uit aan Steve. Zijn kameraad Scaramouche raakte zo begeesterd dat hij een keer op de vraag wat hij straks na het examen ging doen luidkeels uitriep: Natuurkunde natuurlijk, de rest is fucking oninteressant. Dat besluit van hem kwam niet helemaal uit de lucht vallen. Op de lagere school liep hij al met plannen rond om, zoals hij aan zijn verbaasde vriendjes verkondigde, professor van de maan te worden. Nu hij Einsteins leven had gelezen, begreep hij pas wat dat behelste. Op zaterdagavond, als ze op en neer wandelden in de drukke Nassaustraat, probeerde hij aan Bientje en Alejandro de grondslagen van de relativiteit uit te leggen. Hij sprak over de kromming van de ruimtetijd, de gravitatie van het licht, de traagheid van de energie.
Allemaal warrige, half begrepen ideeën, maar ze brachten hem in zo'n verheven geestestoestand dat ze als wierook uit zijn mond kolkten. Zijn meer praktisch aangelegde vriendjes hadden meer interesse in wat er om hem heen gebeurde en hun aandacht bezweek dan ook vrij snel onder het geweld van zijn hoogdravendheid. Scaramouche, onderbrak Alejandro hem een keer midden in een galmende volzin van geleerdheid. Aanschouw de ruimtetijd van deze straat. Ik zeg je man, deze straat is waterpas. Waterpas! En zie je die traagheid van die lummeldal, zie je hem? Epa! Echi! Sakiwemu! Ze waren ter hoogte van het warenhuis La Linda gekomen en Alejandro had Echiconeu in de gaten gekregen. Sloom stond hij geleund tegen de muur van modezaak Playa Lux, trouw aan zijn afspraak met de straat, alert op vrouwen als een gier op zijn prooi. Als de schemering inviel en de straat weer leegstroomde, beschouwde hij zijn werk als afgelopen en keerde hij voldaan terug naar huis. De volgende dag stond hij er weer. Stond hij er niet, dan bespeurde iedereen een gat in de lucht daar voor Playa Lux. Ongerust vroeg men zich dan af wat er aan de hand kon zijn met Echiconeu. De jongens staken de straat over en liepen naar hem toe. Alejo, flikker, bromde hij als groet. De Nassaustraat verkeerde in de greep van de zaterdagmiddagkoorts. Auto's reden stapvoets door de straat en klaksoneerden naar bekenden. Opgeschoten knullen flaneerden langs de etalages of stonden op de hoeken van de zijstraten verveeld te kijken naar de voetgangers. De mannen voor de Rio Bar sisten naar de vrouwen of bromden geile complimenten naar giechelende meisjes. Etchie, begon Bientje op een plagerige toon. Onze vriend Steve heeft ons uitgelegd dat de wereld krom is. Wat denk je ervan? Etchie jooide zijn ogen van hiel tot kruin langs een dark lady aan de overkant. Krom, mompelde hij. Zijn kloten zijn krom. Hij draaide zich ineens om naar Steve, keek hem aan alsof hij hem voor het eerst zag en zei quasi boos. Weet je wat krom is? Saki Weemoe, jij bent krom, godverdomme. Tss, reageerde Steve met een medelijdend hoofdschudden. Er zijn mensen en fietsballen, maar jij bent Saki Weemoe. Ik zie je, zei Alejandro, nadat ze elkaar genoeg verneukt hadden en hief zijn hand op als groet. Ze bromden allemaal tot ziens en vervolgden hun weg langs Novelty Shop, Botica del Pueblo, Aruba Trading tot ze Manhattan Store bereikten. Daar staken ze de straat over, draaiden zich om en wandelden terug. Ter hoogte van de snoepwinkel annex begrafenisonderneming van de heer Garon, aan de andere einde van de straat, maakten ze alweer een rechtsomkeer en liepen terug naar Manhattan Store. Tussen deze twee polen van de Main Street beraamden ze hun plannen voor de toekomst. Een toekomst die hun gedachten steeds vaker ging beheersen. Een toekomst die hen blij maakte, omdat ze uitgekeken waren op het kleine eiland, maar hen ook afschrikte, omdat ze hun vleugels gingen uitslaan in een grote, vreemde wereld. Alejandro werd piloot, dat stond al vast vanaf zijn 13e. Steve werd dus professor van de maan. Alleen Bientje weifelde nog tussen chemie en weg- en waterbouw, maar die zaterdagavond hakte hij de knoop door. Hij ging bruggen bouwen. Chemie vond hij te theoretisch. Vanavond vertel ik het mijn ouders, verkondigde hij, trots, opgelucht ook, dat hij uiteindelijk iets besloten had. Dit was dus herinneringen aan mijn jeugd. Dit ongeveer begin jaren 60. We hebben hier even, omdat het een deel is van Zuid, dat wil ik even laten zien hoe Zuid dat was. Ik vermoed eind 50. Dit is de tennis. De Zuidas is deze straat. En dit was ons huis. Dit was ons huis. Hier in dit... Het was een loods was het. Daar woonde in Zuidstad, daar woonde Johannes Biermans. Die getrouwd was geweest met Catharina Prins en die woonde in het huis hier. Catharina Prins is die vrouw die spoken zag in huis. Dit is tegenwoordig Knipoog. En hier was
het begin van het verhaal Rosa mi amor. Rosa was dus het dienstmeisje hier. Dat was het meisje met dikke enkels waar Alejandro en Bintje op verliefd waren in Rosa mi amor. Oké, dit is een herinnering. En dit is de tennisbaan waar we niet mochten komen, maar wel over het hek sprongen als kleine kinderen. Zo. En nou even naar de Main Street, om even het idee van de Main Street. Dit is de Main Street toen. De Main Street nu is natuurlijk something else. Maar het was een hele bedrijvige straat. Dus dit hier ergens, volgens mij, dit is Playa Lux. Dus we liepen gewoon van Playa Lux naar Manhattan Store. En terug. En zo. Helemaal daar naar de andere kant en weer terug. Dat was ons sociaal leven op zaterdagmiddag. En Rio Bar was hier ook. Ja, dat was hier ergens was Rio Bar. Ja, hier zou ik zeggen. Botica del Pueblo. Maar dit was dus het oude Aruba. Dus om precies te zijn, Zuidstraat is, hoe zal ik zeggen, mijn jeugdherinneringen verpakt in fantasieën, in verhalen die aangedikt zijn met mijn fantasie. En ik heb een motto genomen voor Zuidstraat. En dat is zijn een paar regels uit een lied, een heel oud lied, die ik toen in die tijd voor het eerst gehoord had op Radio Caracas televisie in de Show de Reni. In de Show de Reni verscheen Alfredo Sadil. Dat was een jonge Venezolaanse tenor en die zong Amores de Estudiante. Dit was een lied van Carlos Gardel. Ik wil je even als interruptie dat lied gezongen door Gardel laten horen. Mochten mensen het vervelend vinden, moeten ze oren dicht doen. Maar dit is gewoon een stukje. En ik zal ook laten zien wat ik heb genomen als motief. Als motto. Nu moet de muziek komen. Hoy un juramento, mañana una traición. Amores de estudiantes, flores de un día sol. En unos labios ardientes dejar una promesa apasionadamente. Quiero calmar los enojos de aquellos claros ojos, siempre tiene tu amor. Por un mirar que ruega perder la quietud, mujercitas sonrientes que juran virtud. Es una boca loca la que hoy me provoca. Hay un collar de amor en mi juventud. Fantasmas del pasado, perfumes de ayer, evocar doliente, plateando mi piel. Bandada de recuerdos de un tiempo querido, lejano y florido, que no olvidaré. Dat zijn de laatste 4 regels heb ik als motto gebruikt voor Zuidstraat. Vooral die fantasmas del pasado, perfumes de ayer. Het komt terug in mijn bespreking van een aantal andere boeken. Kijk, ik denk dat wij allemaal fantasmas del pasado hebben. En, weet je wel, perfumes de ayer, onze jeugd, et cetera. De meeste van ons die praten daarover. En die praten al door erover. Gardel zingt erover. Maar een van de mooiste dingen die je kunt doen met die fantasmas del pasado is natuurlijk ze materialiseren in tekst.
tekst, zodat het daar altijd blijft hangen in een boek. Het zal niet exact je herinneringen zijn, want dat kan natuurlijk niet. Het zijn herinneringen verpakt in verhalen die je fantasie heeft ingegeven. Connecties, associaties tussen verschillende dingen die je in je leven hebt meegemaakt, maar niet in de volgorde waarin je ze hebt meegemaakt. Heel apart van elkaar. En ik heb dus dit, Zuidstad is mijn fantasmas del pasado en perfumes de ayer. En het voordeel van het schrijven van dit soort dingen is namelijk dat als je eenmaal je herinneringen de rust gegeven hebt op de pagina's van een boek, dan is het over. Die herinneringen blijven niet meer zingen in je hoofd. Je hoofd raakt leeg en komt ruimte voor nieuwe verhalen. Dus het is goed voor je creativiteit om inderdaad dat soort dingen te schrijven. Of ze nou gepubliceerd worden ja, of niet. En goed, dat was het dan. En dan is er nog één ding. Als je hoofd leeg is, want dat is ook wat je moet realiseren, dan wil je verder schrijven. En waarom? En vooral aan het einde van Zuidstraat was er een dwingend moment. Want Zuidstraat eindigt met 3 jongens die hun vleugels gaan uitstaan in de grote wereld. Dus het is vanzelfsprekend dat je de neiging hebt om het verhaal verder te vertellen. Wat gebeurt er nou met deze jongens in de grote wereld? Wat gaan ze doen? Wat voor mensen worden dat uiteindelijk? Dus het einde van Zuidstad was een soort cliffhanger. Als een duwtje naar een ander boek. En dat werd Delft Blues. In Delft Blues is Bientje degene die een rol speelt. Hij gaat weg- en waterbouw doen in Delft. En dan komt hij terecht in de jaren 60. Dat zijn van die, heel bruisende jaren 60. Want toen kreeg je dus de studentenopstanden en van alles en nog wat. En hij maakt dus mee dat hij geconfronteerd wordt met politieke discussies daar in Delft. De wereld moet veranderd worden. Het waren niet alleen hippies die bloemen uitdeelden op de Dam en zo. Het waren hele heftige discussies. En ik ga er niet heel diep op gaan, maar ik zal je een voorbeeldje van geven van die discussies in de Delft International Students Club. Bientje kwam binnen in een stilte die hij niet gewend was. Hij komt gewoon die Delft International Students Club binnen. Alle wanden waren volgeplakt met posters van de Cubaanse revolutie. Overal gingen prenten van Che Guevara die met zijn rechtersblik op het oneindige geportretteerd was in zijn onverbiddelijke revolutionariteit. Dronken van Zuid-Amerika stond een jonge Surinamer poëzie van Pablo Neruda voor te dragen. Zijn luisteraars zaten op klapstoelen om het podium heen. Zo, Lazarus, ben je uit je graf verrezen, hoorde hij een stem achter zijn rug zeggen. Hij keek om en zag de Venceremos wit opglanzen in Ito's zwarte t-shirt. Hallo, groette Bernardo slaperig. Studeer je nog in Delft? Jezus man, ik heb je maanden niet gezien. Was je ziek of zo? Zat je op Aruba? Wat is hier aan de hand? Vroeg Bernardo koeltjes. Il Che is hier aan de hand, kerel, legde Ito trots uit. Zoals de Nederlanders hun gevallenen herdenken, zo herdenken wij, mensen van de derde wereld, de dood van Che, slachtoffer van de lakeien van het Amerikaanse imperialisme. Ik denk dat ik volgend jaar iets dergelijks organiseer voor Tula en Karpata, maar dan op 4 mei. Als ze hier bezig zijn te weeklagen over hun doden, zal ik een minuut stilte houden voor de slaven op Curaçao die gevallen zijn onder het racisme van de Hollanders. Vind je dat geen goed idee? Fantastisch, bromde Bernardo, maar zijn stem ging verloren in een daverend applaus. En daar had je dus de confrontatie. De tijdgeest toen was dat je mee moest doen dat als gelovige in een groot idee. En Bientje was wat dat betreft te veel individualist om daaraan mee te doen. Maar dat is zijn ervaring geweest. En de tweede ervaring die hij heeft gehad, die veel dieper ging, is dat hij voor het eerst geconfronteerd werd met het oorlogsverleden van Nederland. In de vorm van een verliefdheid met een Joods meisje dat uiteindelijk zelfmoord pleegt. En dat zijn de 2 elementen in de ontwikkelingsgang van Bientje. En Bientje studeert af. En de vraag is nu, hoe gaat het verder met Bientje? Maar dat komt ter sprake heel even in het 3e boek dat gewijd is aan Alejandro Bulos. De zomer van Alejandro Bulos. Dat is het tweede jongetje uit de Zuidstraat.
En ik zal eerst beginnen met Alejandro Boulos. We ontmoeten Alejandro Boulos in de zomer van Alejandro Boulos op de eerste pagina. Hij zit op het dak van Enriqueta Rincones, dat is de moeder van Vinci. En samen met een helper proberen ze een lekkage te repareren. Het vliegtuig bulderde laag over de daken, over een landschap van geribbeld asbest in rode en grijze tinten. Doorbroken door het groen van boomkruinen die wuifden in de wind. De DC-10 zeilde in een boog langs het wolkgebergte aan de horizon, keerde terug en zakte als een logge vogel langzaam naar het vliegveld. American Airlines, constateerde Alejandro Boulos met een hand boven zijn hoofd. Zijn maat Jeremiah Johnson zat met een frons op zijn gezicht neergehurkt voor een langwerpig gat in het dak. Hij had een pet op zijn hoofd, een hamer lag aan zijn voeten. Hij keek niet op uit zijn gepens. Als mijn ogen niet zo slecht waren geweest, vervolgde Alejandro die het toestel achter de huizen zag verdwijnen, zat ik nu ook ergens in de wolken. Dat heb ik je nooit verteld. Hè? Ik wilde piloot worden. Jeremiah, wist je dat? Jeremiah duwde de klep van zijn pet omhoog en veegde de druppels van zijn voorhoofd. Een gierend gebrul steeg in de verte op. Nee, antwoordde hij onverschillig. Alejandro knikte bedachtzaam. Piloot wilde ik worden. En meewarig lachend. Ben verdwaald, net als Columbus. Ik ben uitgevaren om piloot te worden en ben uiteindelijk op een dak beland. Dus hij heeft dus een dakbedrijf en dat idee, die toekomst als piloot, is vervlogen. En als Enriqueta Rincones ze vraagt of ze koffie willen, dan gaan ze naar beneden en dan komt ter sprake wat er van Vinci terecht is gekomen. Hoe is het met hem, vroeg Alejandro terwijl hij de kop aannam. Goed, zei Enriqueta zacht en schoof de schotel met de koek naar hem toe. Uit Holland, zei ze nadrukkelijk, heeft hij opgestuurd en direct daarna met spijt in haar stem. Ik mis hem elke dag. Ze slofte naar het fornuis en draaide het vuur lager. Nee, hervatte ze, haar geaderde handen in de zij, daar heeft hij het goed, daar respecteren ze zijn werk. Ze stond naar het gepruttel in de pan te kijken, haar zwart gestreepte jurk nonchalant opgetrokken, haar voeten in gebloemde rode sloffen. Vroeger, als hij bij Vinci huiswerk maakte, verwende ze hen met haar zelfgemaakte lekkernijen. Als ze buiten speelden en om de haverklap naar water of naar flessen limonade uit de ijskast grepen, joeg ze hen met de bezem uit de keuken. De tijd had haar gerimpeld, haar hoofd was zilvergrijs, maar achter haar ogen waakte een geest die lak had aan de ouderdom. En een hekel aan de politiek die haar jongste zoon van het eiland had verdreven. Als afgestudeerde civiel ingenieur had Vinci een baan gekregen bij de dienst Openbare Werken. Hij klom snel op tot diensthoofd, maar raakte daardoor in frontale botsing met de politieke werkelijkheid op het eiland. Keer op keer weigerde hij mensen die in opdracht van hun gedeputeerden een werkplek kwamen opeisen. Zijn dienst zat al vol nutteloze ambtenaren. In de hitte van de verkiezingen werd hij op een dag het ziekenhuis ingeslagen door een stel fanaten, die hem uitscholden voor vijand van het volk. Een jaar later vertrok hij met zijn vrouw en kind naar Nederland. Dat is het einde van Vinci, einde verhaal. Alleen Alejandro, in de zomer van Alejandro Boulos, die heeft zijn dakbedrijf en hij is gescheiden. Zijn zoon studeert in Amerika en van werken alleen werd hij niet gelukkig. Dus wat hij doet is op een gegeven moment het eiland verlaten om in de grote wereld te gaan kijken. En om ontspanning om de eerste plaats, maar gewoon een nieuwe ervaring op te doen. En in Rome vindt hij inderdaad een nieuwe vlam. Alleen in het laatste boek van Rebecca komt naar buiten dat die vlam, de grote liefde, maar een paar maanden heeft geduurd, omdat die vrouw niet kon aarden op Aruba en terugkeren naar Italië. Dus Alejandro Boulos is altijd vrijgezel gebleven. En nu komt die derde jongen, die Scaramouche, komt aan bod in Rebecca. En dan daarvoor heb ik wel mijn boek. Oh ja, dat is mijn boek. Rebecca is de
tante van Esteban, van Scaramouche. Die Rebecca is zowel vader en moeder voor hem geweest. En nu Rebecca wordt ziek en Scaramouche komt naar Aruba om bij de tante te zijn. En dan op een middag gaat hij naar Manchego Beach voor de ontspanning. Nee, wacht even. Eerst even gaat hij boodschappen doen in Conging. Gaat hij boodschappen doen en daar ontmoet hij zijn oude vriend Alejandro Bullos. Esteban wandelde langs de uitgestrekte diepvriesbassins, door de lange straten omzoomd door een haag van producten. De mensen bevoeden het fruit en de groenten. Ze stonden in rijen te wachten bij de visboer en slager. Stellen stonden te wikken en te wegen met een of ander product in hun hand. Opeens hoorde Esteban een stem die hem van een afstand begroette. Macamba! De klank was hem overbekend. Hij draaide zich om. Lachend kwam Alejandro Bullos op hem af. Een ontmoeting met Alejandro, een van de oudste vrienden uit zijn jeugd, had altijd iets vrolijks, iets jongensachtig. Alsof ze, zodra ze elkaar zagen, de maskers van hun volwassenheid aflegden en ze weer 17 werden. Deze keer lukte de metamorfose bij Esteban maar matig. Rebecca is ziek, zei hij, nadat de abrazo achter de rug was. Ernstig? Terminaal, Alejo, terminaal, antwoordde Esteban en hij begon te vertellen. Alejandro's vader was al lang overleden, zijn moeder was al jaren dement en bedlegerig. Ze waren allebei op de leeftijd gekomen dat kinderen hun ouders verliezen of moesten verzorgen. Ze wisten allebei hoe moeilijk het was om afscheid te nemen en duurde de ernst tenslotte weg met een grap. 85? Scaramouche, zei je 85? Dat ze het zo lang heeft volgehouden. Als ik haar zag, gaf ik haar altijd een lift. Ik was bang dat de wind haar zou wegblazen. Ik denk dat ze ademhalen met eten verwaarde, grapte Esteban. Ze moet een metalen gestel hebben, constateerde Alejandro. Alejandro peinsde een paar tellen en vervolgde. Weet je waarom de mensen vroeger zo oud werden? Het antwoord tekende zich af in zijn grijns. Ze hadden geen seks. Michelangelo heeft ooit beweerd dat een vrouw die kuis leeft geen rimpel zal krijgen. Wist je dat? Een wonder dat jij nog op je benen kunt staan, Alejo. Een schaterlach steeg op tegenover de plank met blikken Campbellsoep. Een dame een eind verder tuurde over haar bril. Daarna legde ze met een afkeurende blik een groen doosje terug. Nou, die middag, als Esteban thuis is, wil hij zich ontspannen. Hij gaat dan naar de beach. En aan de beach denkt hij terug aan deze ontmoeting. En dan zien we dus, hoewel die twee heel verschillende persoonlijkheden zijn. Alejandro is dus een praktisch type en Esteban is meer een theoretisch aangelegd iemand. Maar hij denkt over hun vriendschap. De ontmoeting had dezelfde indruk als altijd achtergelaten. Ze waren schooljongens gebleven. Melige schooljongens. 1 woord was genoeg om lachstuipen te krijgen. Alejo, realiseerde hij zich, was de enige die hem nog bij zijn bijnaam bleef noemen. Misschien dat hij voelde dat zijn vriend Scaramouche was gebleven. De schooljongen die zijn verbeelding vrij over de dingen liet gaan en in hoogdravende taal zijn ideeën verwoordde. Licht als een pluimpje hadden ze ooit door de straten gezworven met een vriendje Bintje Riconis, die hij en Alejandro een mensenleven geleden voor het laatst hadden gezien. De 3 musketiers. Hij zag hen nog lopen in de Main Street, gebarend en pratend en meisjes bespiedend. Van de 3 was hij degene die op school boeken verslond. Boeken sleepten hem mee over de grenzen van zijn beperkte ervaring. Ze maakten zijn geest onafhankelijk. Het was een boek dat hem op het pad van zijn studie had gezet. Hij wist het nog goed. Op een dag zwaaide Bintje met een boek dat hij van zijn pa had geleend. Wat zijn 2 makkers een merkwaardigheid vonden. Bij Bintje thuis werden alleen maar kranten gelezen. Bintje leende het uit aan zijn vriend Scaramouche. Hij vroeg er nooit om en kreeg het ook nooit meer terug. Als een kleinood had hij Einsteins leven bewaard. Hij was 13 of 14 toen je het las. Hij begreep er niet veel van. Maar 1 ding was zeker. Wat die man had gedaan leek op een groots avontuur. En dat alleen met pen en papier en een helder brein.
Hij had er in wezen niemand bij nodig gehad. Intuïtief voelde hij aan dat dat was waar hij ook naar verlangde. Geestelijk los te staan van de mensen, niet een speelbal te zijn van hun drijfveren. Zo'n vrijheid was zelfs met een vrachtlading geld niet te krijgen. De maatschappij graviteerde en als je niet uitkeek, zakte je tot je nek in dat drijfzand. Door op afstand te blijven, hadden Allegro en hij een stukje vrijheid behouden. Ze keken naar de drukte in de samenleving met een spottende glimlach. En dat is het einde van de lijn tussen de jongens. Van de lijn van de jongens in het boek. En nu schuiven we het gordijn van de tijd een eindje open en gaan we naar mei 1935. Aruba was in en al opwinding. Waarom? Omdat Carlos Gardel naar Aruba kwam om te zingen. En de hit van die tijd was El Dia que me quieras. En dat wilde ik ook even laten horen. Ik weet niet of iemand, zulke oude mensen zijn er niet onder het gehoor van mij. Acaricia mi sueño, El suave murmullo de tu suspirar. Como ríe la vida si tus ojos negros me quieren mirar. Si es mío el amparo de tu risa leve, que es como un cantar. Ella quieta mi herida, todo se olvida. El día que me quiera, la rosa tenga vestirá de fiesta con su mejor color y al viento las carparas dirán que ella eres mía y loca la forzara se cortará de su amor. Nu gaan we naar Rebecca. Rebecca was een meisje van 17 toen Carlos Gardel voor haar zong. Het Gloria Theater was vol en muisstil, zelfs de houten stoelen hielden zich koest. De zanger stond op het toneel in een kanariegeel pak, zijn witte hoek scheef achterover, zijn gelaat betoverend wit in het licht. Zijn lippen lachten, zijn zwarte ogen straalden de melancholie uit van een man met een triest hart. De gitarist zette in. De zanger deed 2 stappen naar voren, dempte het applaus met een gebaar van zijn handen en goot de donkere zaal vol met de droeve dans van zijn tango. Rebecca, gezeten tussen 2 van haar nichten, kreeg een brok in de keel toen zijn stem als een golf sentiment op haar afkwam. Het publiek raakte in vervoering. Na de laatste noot klapten de mensen hun handen stuk. Ze schreeuwden zich schor. Vrouwen huilden, mannen zaten bedwelmd met tranen in de ogen. Het optreden van de Argentijnse troubadour bereikte een climax met El Dia que me quieras. Het succes van het jaar dat alle verborgen verlangens met een ruk uit hun kluisters bevrijdde. Het was alsof Gardel alle harten besmette met het euforisch geluk van een traanloze liefde. El dia que me quieras, zong hij tussendoor met een licht vibrato. No habrá más que armonía, será clara la aurora y alegre el manantial. Aan het einde van de tekst kwam de melodie weer terug en alle hoofden resoneerden de woorden die iedereen kende. Het geklap aan het slot deinde eindeloos lang tussen de muren. Diep ontroerd verliet het publieke theater. De jonge Rebecca, die nooit verliefd was geweest, die nooit door een man was gestreeld, zwoer dat het geluk niet anders kon zijn dan zoals Gardel dat bezong. De hemel was bezaaid met lichtende puntjes. Hun voetstappen klonken dof op de zandweg. Talloze meters liepen ze eer Ranier Lopez Icario de stilte verbrak. De zanger was niet getrouwd, zei ze. Haar zus Evalena grinnikte. Volgens haar zou hij niet weten met wie hij
Hij kon wel 1000 vrouwen aan iedere vinger rijgen. Eranie schudde haar hoofd. Hij wil niet, zei ze. En ze keek haar zus schertsend aan. Rebecca hield haar pas in en vroeg heel bevast, maar waarom niet? Het huwelijk past niet bij zijn beroep. Heeft hij gezegd, heb ik gelezen, antwoordde Eranie. Hij is toch geen, vroeg Evalena. Eranie trok haar schouders op en zei niks. Zwijgend liepen ze verder, met in hun brein de zoete treurnis waar Gardeel hen mee had betoverd. Evalena Lopez-Icario was de mooiste van het stel. Ze was erg gesteld op make-up en parfum en had al een prins die haar voorzichtig benaderde. De jongen verdiende goed geld bij de Lago, de recent gestarte olieraffinaderij van de Esso, en dat, dacht ze, zou het stugge hart van haar vader zeker vermurwen. Ze droomde van trouwen, het liefst in het wit, het liefst met een feest, want het huwelijk was volgens haar de toegangspoort naar een goed leven. Haar zus Eranie had een zakelijke kijk op de dingen. Van de liefde verwachtte ze inkomen, een goed huis en degelijk spul om haar heen. Maar waar ze soms een nacht lang van droomde was van een eethuis. Van al haar zusters was zij degene die het beste kon koken. Dat talent wilde ze ooit in klinkende munt omzetten. Met de komst van de olie was het eiland welvarend geworden. De straten werden geplaveid en verlicht. Uit alle windstreken kwamen de mensen. Al die magen moesten worden gevuld. Rebecca had het beste hoofd van de 3, maar ook de zwakste gezondheid. Ze had 8 klassen bij de nonnen doorlopen en wilde verder leren. Alleen op Curaçao was dat mogelijk. Maar dat was 1 dag varen van huis. Tante Malien vond Rebecca te zwak. Niet alleen voor de reis of de studie, ze was ervan overtuigd dat ze ver van familie en vrienden zou wegkwijnen. Ook een arts adviseerde Rebecca dicht bij huis een baantje te zoeken. Rebecca en haar 2 oudere zusters waren wezen. Dat kwam er nog bij. Ze woonden bij hun oom. Josefa kon niks, ze was zwak begaafd. Catharina borduurde, maar had verder weinig geleerd. Alleen Rebecca kon voor inkomen zorgen. Dus terwijl je ziet dat die 2 nichten wel een toekomst voor ogen, een realistische toekomst voor ogen hadden, was liep Rebecca al met 1 gehandicapte vleugel. Want ja, hij is degene die voor die 2 zusters zou moeten gaan zorgen. Geld verdienen en dat soort zaken. Alleen, ze was gelukkig in dat grote gezin bij haar oom. Het waren wezen, moeder vroeg doodgegaan, et cetera. En zolang ze daar bleven, was er verder niks aan de hand. Alleen, Rebecca kreeg werk bij de KNSM, ze ging daar werken, ze steeg in de achting van de chefs, et cetera. En ze was gelukkig in het huis van haar oom Rafai. Alleen Rafai was een autocraat. Eigenlijk iemand die een zware stempel op het leven in dat huis droeg. En toen kwam het moment dat ook het tweede vleugel beschadigd werd. En dat was op een gegeven moment, door Rebecca kreeg Catharina werk bij een pizzeria in de buurt. En toen gebeurde het volgende. Catharina was de laatste maanden stiller dan anders geweest. Ze trok zich geregeld terug of zwierf door het huis als een geest die een groot geheim in zich droeg. Ze had haar baan opgezegd om redenen die niemand begreep. Men dacht dat haar gezondheid niet goed was. Rebecca drong erop aan dat ze een dokter zou zien, maar haar zus stelde haar voornemen keer op keer uit of kwam voor de dag met een smoes waarom ze niet kon. In april werd haar buik voor iedereen zichtbaar. En als door de schok van een bom begon Caspariba op zijn grondvesten te trillen. Caspariba is het huis van hun oom. En dat kwam er nog bij. Het ongewenste kind. Alleen die bom die ontplofte in het huis was zo dat Rafael Matthias Lopez-Icario, die oom, die wilde die 3 zusjes niet meer in zijn huis hebben. Hij voelde zich zwaar beledigd door het feit dat Catharina zwanger is geworden. En die wilde ze weg hebben. Maar waar moesten ze naartoe? Nou was het zo dat tante Malien, die was de zus van de oom, dus de tante van die 3 zusters, die had een huis in Casperbouw, dicht bij de baai. En dat verhuurde ze en dan kreeg ze wat centen om mee te doen met het inkomen in dat huis. Het huis stond een poosje leeg, dus zij besloten op een gegeven moment, wij gaan met z'n allen in het huis bij de baai wonen in Casperbouw. En zo is het ook gebeurd. En
Op de dag dat ook Nagasaki verwoest werd, ging de familie uit elkaar. Marleen waarschuwde haar broer dat God hem zou straffen, omdat hij zijn eigen bloed uit zijn huis had geschopt. Ze keek hem niet aan en liep weg. Er vloeiden tranen bij de omhelzingen, uit wroeging vooral. Ze wisten dat er iets mis was gegaan, hun familieband had zijn onschuld verloren. De 10 minuten afstand leek wel een uur lang te duren. Met gemengde gevoelens sjokte Rebecca voort op de zandweg. Ze was blij verlost te zijn van de sfeer in het huis van haar oom. Blij ook ontsnapt te zijn aan zijn autoritaire bewind. Maar tegelijkertijd was het triest. De tijd strekte zich als een donker gat voor haar uit. En ze wist niet welke weg ze moest nemen om het licht weer te zien. Die dag brandde de zon met zijn volle gewicht op haar tengere schouders. Haar ogen traanden. Haar benen kwamen vooruit alsof ze een loodzwaar gestel moesten dragen. Marleen hield zich goed. Ze vertrouwde erop dat God hen zou helpen, al zei het te vaak om overtuigend te klinken. Catharina keek naar links, nog naar rechts om de blikken van bekenden te mijden. Alleen Josefa liep met een luchtige stap naar de toekomst. Rebecca's verdriet veranderde in een hevige schrik toen ze de deur van het huis opentrok. Vette kakkerlakken kwamen op haar af als butlers die gasten ontvangen. Als verlamd bleef ze staan. Maar de kordate Josefa, die haar toegang versperd zag, liet haar voeten met kracht op de dieren neerdalen. Gekraak steeg op van de vloer, gele jus spoot een eind de lucht in. De warmte smoorde je adem in alle vertrekken. De houten vloeren wiebelden onder een voetstap, alsof de planken los naast elkaar lagen. Het stof lag als een deken over de vloer, in de ramen schoten de hagedissen schichtig weg als iemand dichtbij kwam. Toen Rebecca van de eerste schrik was bekomen, gooide ze de ramen open. Het huis stroomde vol daglicht en vol verse lucht. Toen pas zag ze dat zij in een krot waren beland. En nu was dus de vrijheid van Rebecca totaal verloren. Want nu moest ze 2 zusters onderhouden, het kind moest ze opvoeden en dat huis, dat krot bewoonbaar maken. Dus haar uitzicht op de toekomst was gewoon zwart. Maar goed, maar hoe dan ook, wat er gebeurde was, ze werkte. Met een klein salarisje, maar hoe dan ook, de jaren verstreken. Ze was in staat om met sparen, et cetera, om dat huis op te knappen. Ze kon het kind Esteban een hele goede opleiding geven. En alleen op een gegeven moment was het zo, Esteban ging ook weg naar Nederland om te studeren, maar op een gegeven moment was het zo, aan het eind van de jaren 60 begon ze zich onveilig te voelen in Kasperbouw. De wijk vond ze werd onveilig. De kinderen die daar langskwamen, die gooiden stenen op het dak, et cetera. En ze besloot gewoon naar een ander huis te verhuizen. En godzijdank, ze had voldoende geld gespaard en samen met de koopsom van Kasperbouw kon ze een huis kopen in de Hendrik Isaac van Kempenstraat, waar ze naartoe verhuisde. En dat was een huis, een hele solide huis. En het was deze keer een degelijk huis in een rustige buurt met een tuin vol oleanders aan de voorkant. Een haag groen bespikkeld met rode bloemen begeleidde je naar de voordeur. Voor Rebecca zag het eruit als een warm welkom naar een nieuw leven. En daar hebben ze 30 jaar geleefd. Totdat, Catharina stierf, Josefa werd ouder, Rebecca werd ook ouder. Esteban is komen werken op Aruba, maar ging weer terug net als Bientje naar Nederland. Dus zij werd eenzaam ouder, met de last op haar schouders van de zus die overbleef. En toen sloeg de kanker toe. En dat is het vervolg. Moet ik even kijken waar ik ben. Even kijken. Ja, hier. Vele jaren later, liggend op haar ziekenhuisbed, was het dit huis met de oleanders waar de oude Rebecca aan dacht toen de schemering in haar hoofd optrok en ze een steek in haar zij voelde. De steek veranderde in een aanval van pijnscheuten, die feller en feller werden, tot ze haar definitief uit het duister verjoegen. Ze opende haar ogen en zag een man in een witte jas naast haar bed. "Hoe gaat het met u, mevrouw Icario?" vroeg hij vriendelijk lachend.
Rebecca legde haar hand op haar pijnlijke zij en voelde een vreemd ding op die plek. Niet aankomen, waarschuwde de arts en hij legde zijn hand op haar tastende hand. De vriendelijke chirurg, een Surinamer met grijzende slapen, legde haar uit waar het vleeskleurig zakje voor diende. Rebecca hoorde hem aan, maar het was alsof hij een vreemde taal met haar sprak. Alleen één ding wilde ze weten, zou ze genezen? De chirurg glimlachte en zei, alleen God kan je genezen. Hij tikte haar op de wang en stelde haar gerust. Ze hoefde niet angstig te zijn, ze zou de beste verpleging op het eiland krijgen. De prik met de dood die ze zo opeens toegediend had gekregen, verdoofde het weefsel van haar geest de eerste paar dagen. Daarna waande ze zich in een grot waarvan ze de uitgang nergens kon vinden. Ze kreeg huilbuien. Het object aan haar zij maakte haar angstig. Telkens als ze er met haar hand toevallig tegenaan kwam, raakte haar hart overstuur. Toen het besef van de werkelijkheid zijn plaats had gevonden, bereikte haar bewustzijn een kalmte die ze nooit had gekend. Ze begreep dat in het leven de tijd is langzaam op gang komt, om naarmate je meer hebt geleefd steeds sneller te gaan. Maar als de dood aan de gezichtseinder verschijnt, begint dezelfde haastige tijd zijn tempo te matigen om, als er geen toekomst meer is, de draai naar het verleden te maken, naar de stemmen en gezichten van vroeger, naar de dierbaren met wie je ooit hebt geleefd. In een flits begreep ze dat ze binnenkort haar moeder ging zien. Het vooruitzicht haar te omhelzen, deze moeder van wie ze het gezicht alleen van beschrijvingen kende, troostte haar met blije gevoelens. Het verleden, de staart van het heden, die als een schaduw elk mens achtervolgt, nestelde zich tussen haar en de mensen en schonk haar een rust die niemand begreep. Ze luisterde met aandachtige blik naar de gesprekken om haar heen. Ze glimlachte zelfs alsof ze de grappen begreep. Maar haar geest was vaak naar binnen gekeerd, omdat ze op reis was naar vroeger. Haar gemoed klaarde op, als ze in haar gedachten weer deelnam aan dat verdwenen stuk leven. Ze kreeg spijt als ze daaruit ontwaakte. Uit alle spleten van haar geheugen stroomde het verleden naar het huis van haar geest, als een rivier die met alle zijtakken uitmondt in zee. Het was alsof ze haar leven nog eens beleefde, nu met de glans van een pas verworven juweel. Deze droom hielp haar vergeten dat ze terminaal was verklaard op kamer 314 van het Horatio Audibert Hospitaal, een ziekenhotel dat als een vuurtoren over de Caraïbische Zee blikte. Even over die beste verpleger ter wereld. Ik moet eerlijk zeggen dat ze kreeg dus, ze was 24/7 per week de verpleegsters van Harmstichter waren 24/7 on call. En ze kwamen ook thuis iedere keer als ze belden. Daarnaast de buren deden ook mee aan de stervensbegeleiding. Ze kwamen het huis binnen, ze hielden haar bezig met hun verhalen, etc. En dat is iets wat ongelooflijk veel indruk op mij gemaakt heeft. Dit is een autobiografisch iets. In Nederland zou heel veel oude mensen dat wensen. Want die sterven vaak in diepe eenzaamheid. Maar goed, zoiets gegaan. En dan komt op een gegeven moment het leven ebt weg in een soort gedempte oscillatie, om een beetje natuurkundig te zeggen. En de laatste flikkering van haar geest brengt haar weer terug naar Carlos Gardel. Het punt is, ze had geen geld om een kaartje te kopen voor de uitvoering van Carlos Gardel. Maar die 2 nichten betaalden dat kaartje. Maar er bleven een paar problemen over. Naarmate de veelbelovende avond naderbij kwam en Rebecca zich verzekerd wist van een plaats, kropen andere zorgen haar tango's binnen. Haar schoenen waren versleten, dat leuke tasje dat ze bij Lalinde had gezien ging haar financiële vermogen te boven en een jurk. Ze had geen behoorlijke jurk om mee naar de voorstelling te gaan. Op een middag zag ze Catharina met naald en draad aan het werk. Schuchter vroeg ze of ze haar even mocht storen. Ze waren zusters, leenden alles aan elkaar uit, maar geld, daar had ze Catharina nooit om gevraagd. Catharina weigerde ferm, zelfs bits, ga je eigen geld verdienen, net als ik. Ik betaal je terug, moet ik nog zien. Waarom zou ik liegen? Zonder werk geen geld en zonder geld geen tango. Ik zeg je toch, je zegt me niks. Zoek eerst een baan. Catharina.
Ze kon bijna huilen. Die dag viel haar wereld in elkaar. Als zelfs je zus je niet meer vertrouwde. Urenlang was ze diep bedroefd. Maar aan het eind van de dag klaarde de hemel weer op. Ze begreep niet waardoor. Catharina kwam naar haar toe, haar gezicht milder gestemd. Hoeveel geld heb je nodig? Ze noemde het bedrag. Catharina liep weg en kwam even later terug met het geld. Krijg terug als je je eerste cent hebt verdiend. Op mijn woord, Catharina, beloofd is beloofd. De vreugde die ze toen voelde, welde opnieuw in haar op. Maar nu vergezeld van blije muziek die in zang overging. En die haar euforisch gemoed op eentonige hoogte begeleidde. En haar herinnerde aan de koorzang tijdens de hoogmis met kerst. Uit de gewelven van haar geest stroomde de oude tanges toe. Haar liefderijke melancholie vermengde zich met het concert in haar hoofd. En ze werd weer wie ze toen was. Een ster in de nacht die langzaam verkleurde, tot een blinkende hemel, alsof alle sterren zich aaneen hadden gesmeed. Terwijl ze naar huis liep in die zilveren nacht, hoorde ze Catharina met een onaardse stem roepen: moeder, wacht op je. Vanaf een afstand zag ze de vage gestalte van haar moeder zich aftekenen in de gloed waar ze onweerstaanbaar naartoe werd gezogen. Een warme hand pakte haar hand en gidste haar dieper en dieper door de verzengende witheid, tot ze één werd met het stralende licht van de eeuwigheid. Dank u wel.